Wat was het? Clown, hier is clownskap. Dit nog even vullen. Ik kreeg de tip om dat mij dit te doen. Nou, de zullen zien. Ze weten net hoe onhandig ik ben, denk ik maar. Wat denk je doen? Oh, over die verstapje. Ja, ik kom maar. Een cadeautje. En een cadeautje. Wat deelde? Goedemorgen. En naar je clownsvlag. Laten we eens zien. Oh. En naar een clownsvlag. Ja. Wat is de clownsvlag? Een clownsvlag. Hier ga je het circusduipjes kwallen, hè? Ja, Ieder gaat als clownsje en Zaken die gaat als Chinees ook, toch? Je maakt je een hoer, toch? ja. Ja. Dus die past hier net, die is van dan. Dus wij zullen op de fiets richting de basis kwallen. En dan vanmiddag om kwartier in gaan ze de uitvoering. Van de morgen maar eerst op het Squallenplein brengen. Dus dat doe ik even. We hebben een squallen. Ik bedoel, mijn jas. Weet ik net, Scott. Dat is die jas. We reden in de kerk. Ik zie eerst Zaken even helpen. A few moments later. Nou, Zaken had een jas. Oh, dat wordt koud. Ik breng de mensen even de squallen en maak de correct even zien. En dan zal ik naar de omroep, want we gaan een pubquiz bij de omroep. En dan hebben ze al je spul klaarzetten. Dus dat zal ik even doen. Zullen we die doen? Wat denk je van die mooie hoedje? Hoedje. Zaak met squallen. Zaken, doe ik. Sorry, hoedje, ik heb een beetje omheen. Ik bedoel, we hebben lekker squallen. Oh, Vind ik net. bij de peuterbus toe, hè? En Niels werkt als clown, toch? Nee, Wat was het? nou. Clown, hier is clownskap. Mensen schoenen aan en dan geven we die kant op. Clowntje, een squallen. Op een fiets, mijn clowntje. Hi jullie. Hi. Zin in? Ja. Mooi. Mooi zeg. Maar het is een mooie de hele dag aan mijn circus, hè? En dan vanmiddag komt mijn BMC in. Ja? Dan wil ik. Oh, had ze. De bandjes binnen te plak. Nou, de directeur had het even iepenen. Famke, een super cute pakje. Een beetje zo'n circusbaas. Echt super leuk. En ja, ze gaan al hier dingetjes instuderen, oefenen ook. En dan vanmiddag om een kwartier in, dan kunnen we als ouders dat zien. Dus ja, ik ga dat net vloggen, maar dan zit ik mijn privacy van de bandje, dat wil ik net. Maar ik ga ze wel even een foto van je, want Niels werkt als clowntje, dat hier ik mij Katrin aan praat. Dus ik laat je maar even zien hoe schattig Niels en Ildo eruit zeggen. Dat laat ik me cijfers zien. En dan zal ik gauw op naar de omroep om het spul klaar te zetten voor de pubquiz van Van Jonne. Ik ga er zin in. Nou, maar zien hoe schattig. Is toch lief? De twee clowntjes. De twee lietse doerakken. Nou, dus je vast een prachtige dijhaar. Zaakje er ook super volle zin in. Nou ja, die wil heel graag verklaaid, maar dat wie me net helemaal duidelijk hoe het nou moest. Maar ik ga nog een verklaaipakje in zijn tas dingen. Je vindt het altijd heel leuk. En ja, hier het oor iets van een Chinees pak. Dat ze een Chinese hoed maakt, maar ja, Chinese kleding heb ik net. Maar ik ga een soort ja, Indianen outfit, maar dat werkt een beetje in die rode tinten. Dus die heb ik in de tas terug. Ik zei, als het nog verklaaid was, dan zit het erin. Dus, en hij had nou een voetbalpak om, dus dat vind ik echt wel mooi. Dus ja, ik ben heel benieuwd. Ik zal op naar de omroep. Nou, daar zijn we. Omroep Friesland. Ik ben binnen. Nou, dit zijn de formulieren voor de rondes. Kan alles op invuld worden. En dan zullen we nou even zien of we alles met Klaas. Klaas helpt me even. Of alles klaarzetten kunnen. Want dat kleren is hoe je net meer. En dan maak ik alleen nog joen altijd je komt nog even het drinken klaarzetten. Dat stiert nou natuurlijk nog in de koelkast. Maar dat is dan exact klaar. Dus maar nu nemen we alle steentafels en tafels van de gong. Alles nog even klaarzetten. Nou, en de pubquiz werd correct zoals de vorige keer weer houden in de studio. Ien. Dat is Jirre. Dit is de Noorderwien studio. Hier in de lijst de audities van Battelen Boesen. Weet jaar weer. Voor de battelen. En nou ja, ik dacht dus dat ik zelf alleen nog alles verplaatsen moest. Maar gelukkig Klaas is er. Dus die doet aan, helpt me met zwierenwerk en tillen van de tafels. Maar nou, ik begin nog vast. Hij is nog even boven bezig. Dus ik zal die dingen vast even uitrollen. Even wat rond te maken. Dan is het nou zo. En dan gaan we het aan zo mooi omklaaien. Breng dit zo naar de orenstudio. Dat ding. En de laatste. Nou,
Nou, liep het al heel los. We hadden tafel ophellen. We hadden eerst de riegen stoelen ophellen. Klaas had nog even een prutje stoelen op. En ondertussen zal ik even de hoezen op de tafel staan. De mooie omroep blauwe hoezen. Dan eigent het al wat chiquer. Nou, dus ja, even maar nog even een whiteboard gaan. Zullen we nog even opvondelen. En dan ga ik daar de jurytafel. Kan ik hier jongens zitten met Willem. Maar het vers goed komen. Nou, tada! Klaas regelt nog het whiteboard. Wie nou nog vergaderen, zijn koe er niet bij. We hebben hier de glasjes spulkleer. Dus ik heb aan de onderkant. En hierachter staan de prijzen. En ik zie nog even de nutjes dan. Maak even naar de kantine en naar de keuken om glasjes werd het in kan. Ik kan op tafel even wat nutjes staan. En dan is het van nou eerst wel klaar. En dan gaan we hier los. Tadaa! Dit nog even vullen. Ik kreeg de tip om dat mij dit te doen. Nou, we zullen zien. Ze weten net hoe onhandig ik ben, denk ik. Maar ik doe een poging. Nou, het eerste gaat erin. Ben ik best de vaasjes dan net, jongens. Met heel wat eten worden. Doe ze maar net helemaal vol. Wat aan, ik heb een vlies ziek, jongens. Het valt me dat daar. Doe het best. Nou, ik ben content. Alles wat klaar. Pentjes. Drinken doe ik dus nu nog even. Ik ben tevreden. Ik zal nog kijken naar mijn eigen kantoor. Zit ik nog even een huisezertje met collega's. En dan ga ik aan weer op naar Broeksterwaard. Want om 11:00 komt Ilda weer uit. En om 15:00 maar weer heen. Want hij is een uitvoering van het circus. Dus ik ben heel benieuwd hoe dat gaat. Daar wil ik natuurlijk wel even bij wezen. Dus, maar dit is klaar. Dus toppie. Biddenpeuter. Wacht je ont mijn moskje eraan komt. En mama is alles mooi versierd. Ballonnetjes en vlagjes. Echt alle klassen horen een soort van circus daar, joh. Dus dat is wel leuk. Nou, nog even wachten. Ik ben in ieder geval op dit. Hey maat, hoe weer het op squallen? Goed. Heb je al je trucjes leerd? Ja. Ja? Oh, wat... Kijk, Doe ik? Wat stel je die in? blauw en peers. Blauw en peers. Al je trucjes blauw en peers. Wauw. Ja. Vlagjes, ik zeg het ja. Mijn zei ik al je ballonnetjes en vlagjes. Wie een beetje feest op squallen. Die smink zit best nog wel goed. Wat mooi. Alle bandjes wind verklaaid, hè? Ja. En Zaak, hè? gewoon Hij een patatjes hoor. en saus. Patatjes met saus, oh wat heerlijk. Dus toen had je eigenlijk al eten hoor. Ja. Ja. Nou, mensen nemen een stukje bal, dan geven we aan en squallen en dan komt zaak trucjes eraan. En alle orenbandjes. Nou, wij zullen op mijn hoes en nou, vanmiddag hebben we dus de uitviering van het circus. Met clownsje Ilrouw. Op de hoes. Zit er wat in? Sjur eens even. Niks? Nou, klaar. Hoes, hoes, hoes. Ah, poes. Poesie. Gringo. Hi, Gringo. Oh, denk erop voorzichtig. Stroekel je voorzichtig. Daar heb je poes, hè? Ja. Ja. Dat zou kleren. Ja, ik streepjes zijn jasjes toe, oké. Die jas lijkt het een beetje op Gringo's, een vachtje. Kom je over gaan in de hoes. Brakjes, ja, de poes had op brakjes hondskat. Kom, wij gaan lekker eten. Applaus. Maar sta ik maar eens even chillen. Applaus. Dat is een mooie clown. Ja, En wie Niels rek als clown. Niels weer een clowntje, hè? En dan vermeed je weinig squallen. Ja. Ik zet de make-up zit er best nog wel goed op. Alleen de lipjes een beetje, maar ja, dat is logisch. Maar voor de rest is het best goed zitten. Oh, en dan? Nou, zak ik het voor. Ja, maar met de hand even naaien op dan nog, op de lipjes. Dat is toch mooi? Hij patat hoor? Ja. Nee toch? Ja. Oh, lekker man. Ja. En dat op squallen. Ja, wat een feest, man. Wat is mijn nog? De tas had ik bij mij nog. Oh, je Ja. Wat doen we dan? Oh, we pakken de tas. Wat ding is toe? Oh, maar weer even een stapje. Ja, ik kom maar. Oh, Jere, Hilda, kom. Zullen we die hier in het kastje lezen? Ja. Lees met hem bovenop. Voor waar is dat dan? Voor waar dat? Van Mem. Van Mem?
Van mam. Van die. Van mam. Van moederdag. Ja. Nou, laten we het daar mooi lezen. Dan maar we het snijden net vergeten, hè? Nou, wij zullen weer op bij de basiskwallen van de uitvoering van het circus. We hebben Klaasje goed ook mee op het fietsje. Huppatee. Daar gaan we. Clown op een fiets. Clown op een fiets. Zit Poes op het dak. Ja. Nou, daar gaan we. Ja, hij is even mooi die BM, hè? En nou is het al hier roze bladjes. Nou, we gaan op naar de basisschool. Roze is echt mooi. Nou, wat weer dat mooi, Hilda. Wat heb je dat mooi dien? En Famke. Wat heb je dat mooi dien? Ja. Wauw. Dat lekker. Ja, du bent de circusdirectrice, toch? De circusdirecteur. De baas van het circus. En nu was een clown. En Ildo is de clown. Wat heb je hem dit mooi dien? Een mooi donsje met doekjes die in je. Ja. Wauw. En wat heb je hem nog gekregen? Dat papa dan. En Papa. ik heb een cadeautje. En een cadeautje. Wat die, Hilde? Zit hij wat gek? Hast het moedske wat gek op, Hilde? We hebben laken het eerst. Het niks. Van je deugd. Nou, wij zullen op de hoes. Ik kan Hilde aan nog krekt en een knipperke doen. En kan ik ook nog even doen. Maar dit weer echt super mooi. Ik laat je samen even wat foto's van de jeugd zien. We gaan op de hoes. Sokken, lekker. Lekker op. En wat zit hierin? Wist ik een cadeautje kregen, zeg maar. Wat net? Ja, maar net zo best. Ja, helemaal niet. Oh, oranje. Nog meer? Een blauwe. Oh, en een rode. Truibaltjes. Nou, maar is dan peer popcorns en dan gaan we ze wel even naar bedje koesen, ja? Ja? Ik heb steeds nog even bordjes, kan? Dit is mooi. Mama, kindje? Ja, kindje. Ik is maar jong leren, maar ze... Oh no! Hatsé! Lekker. De smink aan heeft van de Holla. Dat is wel een heel mooi clowntje, Hilda. Super mooi. En nog een keer clowntje is. Nu moest nog graag clowntje blauwen. Maar we waren al hier in bed, hé. Beetje eraan. Oh, kan je. Oh, het heel mooi zwarte wenkbrauwtjes, denk ik. Een debbetje. Heel mooi maken, man. Nou, dankjewel. Doe wist ik een hele goede clown vond ik. Hey. Die is het super goed. Nou, Oh, zo. Dat zie je? ja. Zo. Au. Dus ik heb even naar. Zo. Hey, ik. Nou, zo kent deze wel. Zullen we vanmiddag wel weer eens. Zo. Gaan we net het hele bed onder de smink nou? Ik zal Ildo even naar bedje brengen. En dan ga ik nog een paar stapels was die ik dwars zal. En dan Joen gaan we pubquiz. Kijk. Ik laat je hem samen nog even foto's zien van de bed. Ik zal eerst Ildo aan het bedje. Alsjeblieft. Ildo koest. Het was echt een groot succes. Ik vond het echt super leuk. Zaken die een hele act en Ildo dus een hele act. Nou, jurkje kan wel bij de prinsesjurkje. Die komt vast wel eens vaker onder dit mini clowntje. En dan zoek je nog even wat foto's zien laten. Even zien. Je kan zien dat zaken die weer mij zo'n pandje dwalen. Dus je krijgt zijn pandje in de lucht, zie je die groene. Heel fanatiek en die koert best wel goed, dus dat weer wel heel leuk. Echt een circus act. Mijn band together met hoedje. Dat is dat zo goed. Zinnen jullie achter misschien wat op. Dat wist het together. Zo mooi. Ildo en Niels op de rekstok. Zo cute. Niels. Komt Ildo aan in beeld. Die zullen we hem trouwen ook. Ja, shit. Ah, groepie. Nou, Famke en Lois. Drok een donsje. Echt heel mooi verklaard. Famke zei, ik ben de baas van het circus. Dus hier mooi een zo'n circusdirectrice pak, jongen. En Lois die echt zo mooi verklaard. Prinses. Superleuk. Lois en Ildo. Famke in haar coole outfit. Famke, Ildo en Niels. Nou, en hier kroept Ildo door de hoepel. Die heeft een kuisje. Door de hoepel kroepen.
En nog even een selfie met Ilse en Lois. Nou ja, al met al weer het echt een tiergeslagen circus act. Ik vond het echt heel leuk. Goed georganiseerd, alle klassen hier echt een eigen act. En het, nou, wie ik echt flat achter elkaar, wie ik net dreig, het bleun leuk. Nou ja, ik weet zelf hoe het met theater en dingen, hoe het altijd qua organisatie komt heel wat bekend, maar echt super goed regelen. Het waar ziet mij, dus weer echt top. Nou jongens, ik zal nog even deze stapel was ik doen. Net mijn hobby. En dan Joen had ik de pubquiz bij Omroep Friesland. Ik heb van de morgen bij de Omroep West om alles al vast kleed te zetten. Nou, dat was een hele klus. Ik heb het op gebit, maar het is slagen. Het is me niet zin. Ik ben Joen nog een paar lijste dingetjes drinken nog even. Uit de koeling helje. En dan keer we los. Ik ben heel benieuwd. Het belooft een heel leuke jongen te worden. De band had schitterende dag, gewoon een circus act. En we hadden ervan genieten mogen gekregen bij de uitviering. De band wien al je blied. En ik trouwens, als het al je goed volhouden, ik net dat ze er omdraven. Het gaat super goed. Dus een tierenslagerdij. Hey, ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw toek omheen. En via het net de chill te downloaden van uw tablet als telefoon. Hey, een night vlog. Hey hoi!